Ik ben Jelmer de Groot, ik ben senior en ik ga mooi met scootsen en vind het helemaal leuk. Het scootsen is een strijd met scootjes en we zien op alle plekken in heel Friesland. En dan geven we er maar op en daar geven we dat zielen. En het is een wedstrijd en we hebben maar 14 scootjes. En daarbij zit bijvoorbeeld het scootje van de Zuidwesthoek waar we nou bij binnen. Dit scootje ziet mooi in de SKS. Ik vind het scootsen leuk omdat er heel veel gezelligheid is en omdat het leuk is die strijd tussen de scootjes te zijn in de wedstrijd. Het is wel een echte strijd, maar niet echt. We zijn gewoon wel vrienden met alle scootjes. Je kunt kampioen worden als je min mogelijk punten hebt aan het einde van alle wedstrijden. En als het eerste wordt krijg je bijvoorbeeld 0,9 punten, tweede 2 punten. Als je 14e eindigt als laatste, dan krijg je 14 punten. Dat was het eigenlijk niet hebben. De kerst niet als bijna mooi, want het is best wel een hele zware sport. De kerst als 14 of 15 kerst beginnen als in de roef als Ranja-jongen of als pijler als het wat lang is. Famkes ken ik wel mooi scootsen, maar dan moet ze wel lang, stoer en sterk wezen. De orenbanken zijn op de SKS-site en daar staat op wanneer de wedstrijd binnen en waar. Ik kan op zeilkamp gaan. In de simvakantie dat meestal, dat is wel heel leuk. Eind september kan je dan ook nog jeugdzielen in allerlei platbodems en dat doen de SKS en de EFKS samen.